Je mag spelen in mijn plaats. Oké. Jij hebt verliefd, jij hebt twee keer Nee, ik heb gewonnen. Nee. Ben nooit met jouw vriendin. En ik heb gewonnen. Nou, je hebt nooit gewonnen. Ik heb wel gewonnen, dus Je hebt gewonnen, triest. Wie is thuis gegaan? Ah, stomme. Hallo? Meisa, Hallo. ben je daar? Ja, ik ben daar. Oké, niet Waarom schrijven. roep ik zo dan? Ik wil gewoon weten waarom je boos bent. Maar jij hebt je triest. Maar Je hebt 3 kaarten weggedaan in de plaats van 2 of 1. Maar dat is niks, dat puree. Eén keer terug. Jij doet dat ook soms, hè? Nee, ik heb dat nooit gedaan. Nee. En ik Oh, heb nooit dat is niet gelogen. Vind ik ben een puur van, hè? Ik ga misschien nog 1 keer bellen. Om de zekerheid. Meisa? Dit. Hallo. Meisa, ik ga gewoon sorry zeggen. Ja? Wat? Ik wil jou sorry zeggen dat ik heb gestricht. Is dat goed of niet goed voor jou? Maar waarom heb je gewoon getriest? Gewoon omdat ik wil nog 1 keer tegen jou winnen. Gewoon. Maar nee, als je het dan had vroeger gezegd, dan laat ik jou winnen, hè. Maar nee, maar ik ga niet gewoon. Ik wil een keer winnen tegen jou. Zodat, allee, want ik win nooit meer aan die spel tegen jou. Maar nee, je hebt gewoon vals gespeeld. Oh, c'est bon, madame. Ik ga om terug te schrijven. Dan moet ik nooit meer een vriendin. Tapiche, domme.